samenvatting zou nemen, en die bestaat, en ik heb er een genomen van op internet, die vrij goed is, die bevat 124 pagina's, 48 regels in de plaats van de 43, dacht ik. Ik ga eens kijken, hoeveel was het weer? De 43 regels. En ook 12 woorden per minuut. Dus het is iets langer, alleen het aantal woorden is gelijk en het aantal pagina's is ook veel minder. Dus heb ik maar 71.424 woorden te gaan. En als ik dat dan weer deel door mijn 240 woorden per minuut, wat eigenlijk al vrij snel is voor iemand die leest, dan kom ik aan 297,6 minuten uit. En per uur is dat ongeveer mijn 4 uur en een beetje. Dus minder dan 5 uur heb ik nodig om een samenvatting door te nemen en een overzicht te krijgen. Dit is iets wat haalbaar is. Dus als ik zou leren voor de eerste keer of lezen voor de eerste keer, dan zou ik verkiezen om een samenvatting door te nemen in plaats van het boek zelf. Maar wat gaat het nu zijn als ik dat zou snel lezen? Het aantal woorden blijft hetzelfde, 1200 woorden per minuut, wat niet zo snel is, maar wat met een degelijke oefening, een paar dagen oefenen, kom je daar wel. Dat betekent dat ik op minder dan een uur door mijn boek ben. Minder dan een uur. Moet je eens nagaan. Dit is eigenlijk fantastisch. Wel, om af te sluiten wil ik nog dit zeggen. Als je goed kan snel lezen, dan ga je 100% onthouden. We hebben de voorbeelden gezien. Kim Peek en Howard zijn twee mensen die getest zijn. Niet 1 keer, maar 100 keer, geloof mij. En zij onthouden 100% van hun tekst. Wetenschappelijk onderzoek geeft aan dat het normaal is dat als je snel leest ongeveer tussen de 70 en de 80% van je tekst onthoudt. Dat je tussen de 70 en de 80% van het begrip van wat er in je boek staat onthoudt. En veronderstel dat jij slecht bent. En zeker in het begin, veronderstel dat je het niet kunt. Je suck at it. En je onthoudt nog een luizige 30%. Dan wil dat zeggen voor dat boek van economie, van Economie toegelicht van Mark de Klerk, dat je nog altijd 208 pagina's op 5 uur onthouden hebt. En ik weet niet hoe snel jij studeert, maar om begrip te hebben over 208 pagina's op 5 uur, wel, om eerlijk te zijn, ik vind dat het wauw is. En ik hoop dat je dan ook snel lezen begint te doen. Want bij snel lezen is het zo. Ze zeggen practice makes perfect. Niks is minder waar. Het is gewoon een oefening. En het is een gewoonte. That's it. Als je dit blijft oefenen, op een gegeven moment is het een gewoonte en op een gegeven moment gaat je begrip naar boven gaan. Zo eenvoudig is dat. Nu, als je vragen hebt, of je wilt mij feedback geven over snel lezen, dan kan je dat altijd doen op de volgende adressen: info@aatje.com, info@nepisjaar.be. En voor degenen die deze video ergens oppikken en zich nog niet ingeschreven hebben in de nieuwsbrief, kun je dat doen op www.nepisjaar.be. Het is zo dat je je spamfilter dient af te zetten voor de info's op aatje.com en info@nepisjaar.be. Want het zou wel eens kunnen dat als ik je een antwoord geef, en dat geef ik je altijd, dat ik door de spamfilter tegengehouden word. Ik weet niet hoe het komt, hoogstwaarschijnlijk omdat het kleine domeinnamen zijn, maar bon, ik verwittig je op voorhand. Dit is het einde van de video. Ik hoop dat je ervan genoten hebt en ik hoop dat je er iets aan hebt. En weet dat snel lezen niet iets is dat je op 1, 2, 3 doet, maar dat snel lezen iets is, een techniek die je op voorhand, voordat je aan je cursus begint, even doet. Gewoon de stappen doornemen. En na verloop van tijd ervaar je dat je inderdaad wel weet waar het over gaat. En dat je wel een begrip hebt van al de zaken die er zijn. Nogmaals, ik hoop dat je geniet van deze techniek. En ik ga nog een aantal how-to video's maken over andere technieken. Zie ya.